om alleen maar stil te liggen. Aha, you can just see, yeah, within this Ja. So will they have been know the system? You understand? Gambia wala atel ba kurang la. Kurang? Eh. Kurang maar Lianen. They're not edible. Not edible. No. Oh. Sudah mana muncul? You wanna see? Was the roller on the top of the farm. Mama, nu hebben we achter de middagsrolletje gedaan. Over op de palmboom. Waar geen bladeren op zitten. De gele vogelboom. Als een termietje bijt. Of ja, zoiets. Wat gebeurt er dan? Helemaal daar is die. This one is the baby. Helemaal wat? Laat die egelvis eens zien. Ik heb een hele witte schouw. Laat eens goed, Ilse. Laat hem eens goed zien, de egelvis. Oh, dat is gek. Oh, that's a nice photo from that one. It's really a man. De andere wil best wel veel en jij maar één. Maar je hebt nog geen aan. Wordt aangevallen. Je wordt aangevallen. Dat is wordt bijna helemaal aangevallen. Een aapje. Oh. Dat was het. Jongen. Hij had plat. Plat kwijt. Hé Mauro, Ja? wat is dat? Insectenheuvel. Ja, van termieten hè? En een termiet is een insect. Klopt. Soms. Kijk eens. Oh ja. Maar hij is best wel zwaar. Kan ik... Abang Ja! Hey! Ja, hij zit bewegen! Ja! Hij bungelt.
Tree here. Ja. Heb je hem gezien, Ilse, door de... Oh, they are two together. Staat alle twee dus. Nee. Zie je? Hij beweegt niet. Ja, kijk. Hij beweegt. Ja. Nee, ik zit naar de visjes te kijken. Maar heel eentje. Nee, dan gaan ze allemaal weg. Maar als ik klaar met filmen ben. Nou, ik ben nu al klaar met filmen. Eentje, hè? You will meet me outside. I just want something before you come. Oké. Oh. Ja, die had ik al gezien. Welcome to Gambia. Very soon the rain will. Ja. Appie de appie, appie de papi. Cameraatje, daar is een schommelstoel. En die gaat liggen. En die was net heel erg aan het schommelen. Hé papa, daar nog één. Ja, twee, hè? Ik denk dat mannetje de vrouwtje is. Maar nog één daar. Op de